Oké, hallo, Strukkel Manitoba, welkom hier. Hier hebben we vandaag wat we namen Turkish kebobs maken. Alambres oder shish kebabs. So ist in Turkey dan. Turkey. Oké, hier hebben we wat we gebruiken. Hier hebben we 1 kilo gemoldet rindfleisch. Dat is 20% zal het vlees zijn en dan 20% schmaltemelk. Dat zal niet zo zeer lean zijn. En hier hebben we een halve eetlepel cumin. Daar hebben we 3 teen garlic, dat maakt nog fijn gemerkt. Daar hebben we 1 theelepel allspice, wat hier zich niet naar schmecken, maar dat maakt zo. Hier hebben we dan een halve eetlepel zout. Ik gebruik zo'n tender quick zout, dat wordt een beetje rood en dat wordt dan fijn weg. Hier hebben we dan nog 1 theelepel ground chili flakes. Dat zijn zo'n wat zo'n pizzanap dan, met zo'n peperflakes, peperschotenflakes in de rode. Dat is plus fijn gemuld. En daar hebben we dan nog 1 theelepel zwarte peper. Daar hebben we een halve eetlepel koriander pulver. En daar hebben we dan een sippel. Die doen we dan met deze laag krakje fijn rieven. En dan doen we dat juist de rust trekken, dat het niet zo zuppig wordt. Oké, hier hebben we de sippelen, die hebben we fijn gereven. En dan wat we dan doen is, dan doen we dat een beetje, dat je zijn. Al dat juice eruit trekken, de zup eruit trekken, dus anders wordt het vlees plus te zuppig. Krak ze start. Oké, hier hebben we het vlees. Nu worden de spices allemaal. Een halve eetlepel cumin. 3 fijn gesneden teen garlic. 1 theelepel allspice. Halve eetlepel zout instead. Je kan ook ander zout gebruiken. Hier hebben we 1 theelepel geschrauwde peperflakes. Dat zijn peperschoten. Daar hebben we 1 theelepel zwarte peper. Dat we den ook maken. En hier hebben we nog een halve eetlepel koriander pulver. Dat doen we dan ook nog maken. Dan hier hebben we dan de uitgedrekte, dat we eerst shredden, de sippelen, dat de juice eruit trekken, nu doen we dat ook nog maken. Zo staat. En dan doen we dat echt snijden. En dan worden we dat een stukje in de fridge zetten. Ik word het even nach. Dan wordt het alle fijn dichttrekken. Al de spices, dan morgen worden we dan eruit maken te bakken. Ik voor mij doe er nog een klein beetje cilantro even. Zo een beetje staat. Dat is niet wat het recept zegt, maar ik durf het te maken, ik leg dat. Zo, nu hebben we dat doorgeknipt. En nu gaan we dat in de lucht nemen en in de fridge nemen even nach. Dat doet goed. Schoot nu eens 1 tot 2 stunden, maar ik word even nach. En dan gaan we dat morgen bakken. Dan kan dan zin en saus eruit maken en dan zin nog te middag bakken en zo weer. Moet zijn wat uitkomt. Dankzij. Zo, nu hier het in de fridge nemen. Dankzij. Zijn we smars. Oké, nu zijn we eruit met dat vlees. Dit is zo'n vlees wat ik gisteren had hier om shish kebabs maken van, dus dat een turkey doen. En wat we hier gebruiken is dus een kampje met water. En hier is dat vlees en daar hebben we de maasers. Daar gaan we dan napspeken. Dat zijn een beetje grote breide maasers. Dat zijn niet scherpe. Daar heb ik me besteld aan Amazon. Die komt van Zuid-Amerika. Van Amazon, dat is wat we worden gebruiken. Oké, dan wil ik je maar wijzen een beetje hoe ik dat doe. Eerst maar ik de hang een klein beetje woed aan doen, dat het niet zo onbakken is. Dan maak ik een fijn bol. Een beetje fijner smaken. Bol, dat de fijn smak is. En dan neem je zo'n maas als dit. Eerst ligt je een klein beetje zo rollen, dat het een beetje lenkelijk is. Een beetje als dit. Zo. En dan doe je den hier zo dit zo. Zo staat zo smak even. Zo, en dan fangen we den aan een beetje zo daarna te maken. Ja, krak ze staat. Draai je weer aan en dan je waar ze staat. En dan maar een beetje een pommel doen, maar als ik dat een beetje leert heb, krak ze staat. Helemaal een beetje aandraaien en dan. Zo, krak ze staat. En dan wou de nächsten. Kijk zo.
Da wir den noch haben und dann wollen wir noch einen so merken, da hängen wir ein klein bisschen Hut andocken, dass das nicht sehr umbacken wird. Und dann bitte wir das länglich merken, so steht. Dann nehmen wir noch ein so ein Maß an, dann das da war der Fernseher dort über. Kriegst es dort. Und dann fangen wir das weiter ein bisschen auszureichen. Und dann kann ich noch ein bisschen merken, dass das noch ein bisschen Geschmack sitzt. Dass das ein bisschen rerbig lässt. Ja, und noch ein klein bisschen da praktieren. Du kriegst es dort, check dir mal das an. Du ein bisschen dort. Und dann glaube ich, war das Fernsehen. Ja. Und da werden Sie gestern noch sehen, wie wir die Zippeln uitrekken, dass das nicht zu suppig wird. Dus da moet je dat alle een beetje loskabelen. En maar gaan, dus dit wordt dat nu alle doen. En dan werden we dat 4 wordt nu uitgegooid worden. En dan wel weer alles is dit. En dan wordt het wezen wordt wat smaken. Nou ja dan, we laten dat 4 eruit. En dan worden we dat nu opleggen. Nou ja dan, nu hebben we de hier opgelegd. Nu willen we ons de fijn bruin bakken. Nu laten we dat wat zeer fijn doen. Oké, nu vangt het aan fijn te bakken. Ik deed op de parieren opleggen, wegen. Mij val een eraf en ik kraag had gemerkt en val er los. Ik had die abgespeckt, aber dann hat der eine Paria liegen. Und da war ich wundern, dass er eins von dem Finger fallen war. Ja, recht scheinen, ein bisschen Geschmack, schmeckt schein. Wir fangen an sehr Geschmack zu lassen. Richtig so schein. Das nennt sich Turkish kebobs. Nu sitzt mal das. Wir haben der rein. Das ist aber sehr schmack. Nu wordt die 2 Minuten zaten en dan wel weer eten. Oké, nu wordt ik weten wat het zit. Dus dit zit er van de goor zijn. En dan daag ik wat ik touw en dan wel moet smaken. Ja maar gaan. Ik geloof dat. Was dit erstmal ganz wat anders. Was einer gewarnt is en ik deed nog mal wat frisches te proeven. Eerstlich wil ik maar zeggen, ik ben zeer dankbaar. Voor het schöne eten, voor een schöne dag. En voor jullie vrienden alle. En nu willen we maar zien hoe het smaakt. Ik heb me van die burrito opgewarmd van Schoblen. Dit is dan de Turkish shish kebab. En dan willen we zien van die worden we een beetje vernünftig eten. En er staat allemaal zo steed. Nu worden we zo steed natuurlijk. Ik moet een beetje steed. Dat is wat anders. Schmeckt echt zeer schön. Burritos, die mag ik zo zitten hier nog bij. Ik wil je weten dat ik dat ook verstoor. Want ik maar maat worden in een groot restaurant eten, dan verstoor ik ook zo te eten dat die kleine vingertjes in de lof zijn. Dat lijkt ik wel heel bad. Eens maar maar daar nog moet. Ik moet zeggen, dit wordt warm merken. Schmeckt wunderschön. Sehr schön. Na ja, dann hier von Strüppel und meiner Tauber. Ich wünsche Ihnen auch einen schönen Werken. Gott ihr Segen, sind Segen und alle Beste. Dankeschön, gracias.